Mijn één blik slaat in het op hol. Mijn één blik is de was de dit van mijn één klap is een michelbeer. Mijn één bomst wat het flintig del. En is het leven samen voort. Janna Eijer van Jobbegeer, 22 jaar, wint in de stad Udine in Noord-Italië, Lied Internationaal. Het Songfestival van minderheden in Europa. Waar is zij en hoe gaat dat er in Italië? En wat horen mensen die daarom mooi? Het is nu 9 november 2011. Jong zal ze shell laten matten dat ze meer kan als een oor. Janna is een van de deelnemers omdat ze Lied in Friesland woont heeft. Maar om nou te zeggen dat ze strak gefocust is op het maatje van een muzikale carrière, dat nou weer net. Ik ben altijd wel bezig geweest met screwen, maar ik vind het heel moeilijk om teksten te screwen. Dus op piano lukt het wel, ga ik wat muziek, maar dan teksten vind ik heel lastig. Dus dan hoor ik op een gegeven moment weer op. En ik wil heel vol dingen doen, dus ik kreeg een keuzemeidje, dus ik ben net gefocust echt op de muziek, dat nog net. En toen heeft ik op een popacademie zitten? Ja, 2 jaar heb ik zitten. Toen is hij nog? Nee, toen ik niet propeduis net, dus toen moest ik eruit. Stom? Ja, heel stom. Ja, zonde. Ja. En daar is nou nog wel spijt van, liet het mij. Ja, ik heb nog helemaal geen diploma, zei ik net. Dus ik heb nog 2 ooropleidingen dienen, maar dat slag ik net. Dus ik ben nu 3 opleidingen verder. En, wat voor opleidingen dienen dat dan? Ik ga nog een mbo-dansopleiding dienen voor een jaar. En nog docent theater voor een hele jaar. Dus je zit in je familie zonder diploma's. Hoe komt die door de tijd? Heel makkelijk, ik ga een eigen bedrijf kunnen oprichten. En daar kan ik nog net mijn leven, maar het wordt beter. En dan heb ik heel veel dansles en zangles en musicalles. Ik heb er ook genoeg. Dus ik vermijd ze me wel. Genoeg te dwan dus. En Joen het podium op in een zaal met meer dan 1000 man publiek. Het opnemen in een internationaal deelnemersveld, maar van een pad beroepsmuzici. Doe maar. Oké, small. Udine is een mooie oude stad in het noorden van Italië. De Venische wat liekevolle mensen als in Ljouwert. De streektaal die ze daar praten is Friulisch en een variant van het Reto-Romaans. Zo'n 800.000 mensen praten het en dan ben je leren het op school. Wij kennen die lied Noor. Ja, wel dingen die ik echt zelf meemaken ga. Net op blonkjes of bjemkes, dat soort dingen net. In oren meestal is er wel eens van wat mooi dat de jongens besteden, want ik ken leuke gemene vestjes jongen. Dat dacht dan ik wel. Net ook leuke jongens, maar meer gemene jongens. En ja, zo'n ding dan denk ik. Gewoon wat dingen die gebeuren in je leven en ik. Zin on? Als je recht staat, was jouw ding. Het is wel heel spannend, hè? Het is een grote sale, maar ja. Komt wel goed. Can we have one more, just a little for Elvis? He was going, he wants to just check one another thing. Wat was The same. You're from Russia? Ja, What part of Russia? Удмуртия, Ижевск. Ze zijn al je lietsvest. Krijgt als deze Udinese benen en grote kans dat ze opgroeiden op het platteland. Of zoals deze Rachel Ladine ergens in een bergdorp in de Alpen. Gevoel van muziek. Naar de stad verhuizen, maar nog altijd grutskopwetse wij komen. Haar roots. En dat willen ze uitdragen in een muziek die ze maatje. Een mix vaak van traditionele volksmuziek en het moderne libben. Maar wel in de taal van thuis. Soms maar een felle politieke lading, zoals de Basken. Maar ik gewoon over liefde en verdriet. Van de Rie van Europa is Lied Internationaal een belangrijk festival. El
I would say so, yes, because the event is sponsored by the Council of Europe. It is going on under the patronage of the Secretary General of the Council of Europe, which usually is a signal of the importance of the event for our activities. De Rus is zelf ook een groot liefhebber van het festival en hier 2 keer goed nieuws van de Frieske Liedorganisatie. Eén, dat de Rie van Europa teruggaan wil met het financieel stiepje van het festival de komende jaren. En dat een culturele organisatie uit Rusland belangstelling voor het festival heeft. Hij zocht wel mogelijkheden om groot te worden. The Russian Federation, there are so many national minorities and so many cultures within one country that of course the lead will not suffer of the leak of candidates from Russian side to be involved. And who knows, one day probably lead international edition specific for Russian Federation. Zijn idee is, en ik wil een beetje mijn idee, het zou machtig wijzen om in Rusland een Russische variant te organiseren van Lied Internationaal voor alle 180 minderheidstalen die in de Russische Federatie sprutsen worden. Ik denk dat dat bijzonder de moeite waard wijzen kan, want er wordt een heel soort nieuwsgierige muziek maken in Rusland. Maar hoe reëel is dat? Nou, wij verwachten je een officiële uitnodiging om hier in Rusland te komen. Van hem? Van hem, maar ik van die Russische culturele organisatie. En dan hebben we het erover. En we krijgen alle jaren al meer vestjes van Russische minderheden. Van Tataren, van Komi, van Kareliërs, van Vepsen, van Oudmoertsiërs. Van heel soort talen dat ik het zien en ik nog nooit van hier. En ja, dat is heel nieuwsgierig en dat is de moeite waard. De Friulische radio zit in een boetewiek van Udine. Ze hebben de Baskische band Sirocca uitnodigen om te praten over Harentaal Street. Sirocca maakt stevige rockmuziek met een sociale boodschap en wil dingen verroren. Dat doen ze zelfs in het Baskisch, een taal die van Sofia bekend is, geen enkele verwantschap met oortalen heeft en voor een boetensteender net te verstaan is. Ik zei, hebben een paar foto's van thuis genomen. Gure intentzioa beti izan da, txikia ginenetik kontzientzia hartu genuen eta gure ideia beti izan da Euskal Herria libre batean bizitzea, baina baita ere Euskal Herria ahalik eta justuen, sozialki justuen edo sozialista batean bizi alizatea eta horretarako sistema aldatu behar da eta ikusten nahi gara Europa gaur egun oso txarto dagoela. Direttamente des Asturias. Piccole polse, tornin cade un po' che dentro la Torator, dut special per Lied International Festival. Erabaki dugu ibaskofona ditzen den kanta egitea. Eta kanta horretan, guretzat lehentasun bat dala hizkuntza lan egiten dugu. Nola ez badugu hitz egiten, bizi garen disglosian gaztelaniak edo frantsesak jango dutelako euskara. From the Basque country, singing in Basque language, dear ladies and gentlemen, the song is Ivaskofona and the band is Sirocca. Ez da dia inoiz bihurtu, arbasoen hierria. Otzi euskarari herri diozun bezerria, pentsa nola zerretuko zen zarri honen dia. Otzi euskarari herri diozun bezerria, pentsa nola zerretuko zen zarri honen dia. Ibaskofono, biura di megafono, ertu euskara oiu ez mila muga mila tono. Ibaskofona, mugimingaia mugikona, ertu euskara oiu ez digloziaren zampona. Ibaskofono, biura di megafono, ertu euskara oiu ez
esatik zintzilik, maite zaituztegu! Grazie! La mi se potela, già giusta da cine, già giusta da siroma, cim giusta veseli, dale guslu moju, giusti da na cine, da se budemo garas veseli. Come on, ja! Ja, immer muga, immer groove, kan danza, zacznie setti gibat. Vita che per gato, to se giù da punti velli, sotto dai si sa chi, mi se muru raz veseli. Ja, man! Min povida da se dine moraš skivat, da moraš tvoja majki potom povivat. Ako se ti teško, onda dojdi kratko kreni, potegni moj spliv i se muru razveseli. Pustila mi se potela, šta ću sada činit, šta ću sad ja siroma, čim ću se veselit. Ali kusnu moju ću si dat načinit, da se budemo ga razveselit. Come on! Coffee shop company in the house, yeah! Oh ja, buonasera Udine, tutto bene? Dit is Yves Scott van Ierland. Zongt in haar memmetaal en is stevast van plan om te winnen. The guys are here for a very good time, my band. But I'm like, no, into bed, up. So I've been very much bossing them around and making sure that they do, what they're told. Yves komt uit de legendarische Black-familie en is dus helemaal naar de folkmuziek vergroeid. Ze verhuizen naar de westkust van Ierland en broekt de oorspronkelijke Ierse taal die testsprutsen wordt in haar veskes. Ze is een rising star in de Ierse muziekscene en zong bijgelijks in vaarprogramma's van Bob Dylan en Van Morrison. I'm bilingual. I was brought up with English, but we were taught through the Irish language, so I'm fluent in the Irish language as well as English. And Mary Black is an aunt of yours. She is. She is my auntie, and my mum is Frances Black, and both of them are performers. Nearly everybody in my family is a musician. And it took me a few years even, to get to the stage where I could become a full-time musician also, because there was a lot of pressure, but I've kind of gotten over that now. My chip off my shoulder is gone. So the music you're making is also folk. It is folk, yeah, traditional folk. So we incorporate a lot of traditional Irish music into the songs that I sing. So rather than it being a band of traditional music, it's I'm a performer and I sing songs, but I incorporate traditional tunes and music into my songs.
Can you explain us why do we enjoy Irish music? I think Irish people enjoy playing Irish music so much that the crowd or the people who are watching it enjoy it with them. Yeah. I think that's why people like Irish music. But you don't only play Irish music, you play Irish music in Irish language. Yes, well, Do you? we do both. We do a bit of English and a bit of Irish, but a lot of people find that they prefer the Irish songs because there's something about the Irish language that I think is a bit magical and people enjoy it. So They feel it. they do. It's just because something comes from their belly. It comes right from their belly, and I sing through Irish with my stomach, if that makes sense. It comes out from my stomach, so I think people understand that and connect with that, and that's why people like it, I think. That's fantastic. Okay, thank you, Aoife. Aoife Thank you. Scott. Good luck. Good luck. Hello. Satisfied? Yes, very happy. It went well, so I really enjoyed it. It was really good fun. I enjoyed it more than the dress rehearsal, and I just got to dance a little bit more. And the lads were brilliant, so I'm very happy. Well done. Well done. Thanks very much, lads. Hello, hello. Vart går det gå? Jag och Vera Hallström. Hallå, hallå. Går det gå? Jag når att gå när handlar vi. Hallå, hallå. Dagen går det gå? Jag och Vera Hallström. Hallå. Går det gå? Jag når att gå när handlar vi. Hallå, hallå. Men dagen går det gå? Jag och Vera Hallström. Solamente una parola, arriverai senti la voce mi porta alto no. Haïra, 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 reste près de moi. Haïra, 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 reste près de moi. Reste près de moi. Reste près de moi. Reste près de moi. Chaque saison, chaque saison, chaque saison, chaque saison. Heeft er bepaalde zangers of bepaalde muziek, dus zoals van ja, die wil ik uit? Ja, een kant weet ik niet echt. Maar ik wil wel een sterke vrouwelijke zangeres worden. Meer van die power vrouwjes. Als je hebt... Tori Amos vond ik heel sterk. En Janis Joplin. En nou Lady Gaga bijvoorbeeld. Dan ben ik gewoon echt vrouw. Ze zei van, nou, ik doe mijn ding, huppakee. En dat doe ik gewoon. Dat wil ik wel uitstralen. Van, ik ben alleen nog, ik ben wel een vrouw, maar ik kan mijn beetje wel kleren. Op muziekgebied dan. You want to show me some pictures? Yes, I want. So, here you are. That is where you're from? It's from Engadina. It's Ftan, the village is called Ftan. Okay. Yeah. Where You I grew up there? Mm-hmm. Okay. Is it always so beautiful over there? Yes, it can be even more beautiful. They fight a lot to keep this language alive. In each village, we have different dialects, so we put them together in an idiom, and then we put it again together, like this is Romansh Grijoun, for example. So it can survive with the papers, with the law, everything. So they created actually an artificial language to keep it alive. Okay. And do children learn it on school? Yes, I was till 12 years. We had in the school everything in Romansh. I mean, we spoke Romansh
And then the first language we had was German. Are they farmers? Yeah, a lot of. And others are working. I mean, the tourism is big there. Yeah. So yeah, the infrastructure is good there. We have a future. It's clear for me to sing in Romansh. Try to sing, not only in Romansh, but mostly. But why? Because it's an identity. Do you say like that? Yeah. Yes, for me it's really important because I grew up with this language, and this is, for me, the most easy way to express myself and to be authentic, to be an authentic artist and singer.
trae el hacha la vida. Entre la playa y spotrita. La monsignosa estersza i tam de blata mi de moment. La monsignosa estersza i tam de blata mi de moment. Y todas las noches me apetece fallar a cabezazos la puerta al ropero y matar la conciencia que me manda a llamarte pa' decirte que te odio, pa' decirte que te quiero. Condeneme a vivir, condenado, condenado a perderte de vista. Que me esboco y tembla hasta el suelo con ver este pueblo donde la autopista que el verano que pasemos juntos llevo grabado en corazón. Dus Kroost, die eigen muziek dus. Was dat bewust in het Fries? Nou, ik ben mij begonnen toen hij zei van jou die is ook verlierd. Dus toen begon ik in het Fries te schreeuwen. En dat gaat eigenlijk volle makkelijker. Want ik wil eerst in het Engels, maar ja, zo goed ben ik het in Engels. En Nederlands had ik helemaal anders volgens mij. Ik denk van ja, Fries staat wel dichtstbij. En dan gaat het makkelijkste. Dus daarom. Je denkt natuurlijk niks uit te maken, of tenminste dat het goede muziek is en het is een goede tekst. Dan, Nee, ze vinden vast een boer als ik in het Fries zong, maar voor de rest maakt het niks uit. Ja, net als mij, als ze die eren, dan valt het wel wat aan. Ja, ik weet het net. The Liet International was born in Friesland, and we this evening have a girl that comes from Friesland. She sings in Friesen, West Friesen. West Friesen language. Her name is Jana Eyre, and her song is called I Clap. I Clap. Op een dij is Sama zwanger. Op een dij verliest wat yield. Op een dij stapt ze verkeerde bus in. En stiert midden in het beeld. Op een dij winst een lotto. En kiest op reis misschien. Bij die vrienden in de auto. En danst wat de bregen in. Mijn één blik
slaat in het op hol. Mijn één blik is de was een tuut van hem. Hand in hand. Mijn één klap is een micheldeer. Mijn één bomst maakt het vlintig del. En is het leven samen voort. In één klap is alles ons in één klap. Stiet is soms alleen een van mij één stap. Kies trode achterdoor en steest in mij een oor en denkst, waar stiert er bij de vader? Haast er net eens en terug, het komt samen naar die dag. Een liedje bezitten bij de dokter en dan bleek dat kanker haast. In één klap kan alles omslaan, slaat de bliksem ergens in. Mij wordt jongen hier in Udine, krijgt een optreden misschien. Mijn één blik slaat in het op hol, mijn één blik is de was een tuut van hem. Hand in hand. Mijn één klap is een micheldeer, mijn één bomst waar dat vlintig del. En is het leven samen voort. In één klap is alles ons in één klap. Stiet je soms alleen een van mijn één stap. Kies trode achterdoor en steest er mij een oor en denkst, waar stiert er bij de vader? Waar stiert er bij de vader? Weet ik nou wel wat ik wil? Ken ik er nou of waar? Weet ik wel wat ik wil? Heen en weer, wederom, achterom, draait die om. Weerom, heen en weer mag beginnen. Volg die hert, volg die kop, wacht je net, houd nou op. Geen terug, blust in, weer mag heen en geen. En ik moet nog kiezen, wat ik nou toch. Want als je wacht je dan het alles nog in één keer op. Op een dij is Samma zwanger. Op een dij verliest wat hield. Op een dij stapt ze verkeerde bus in. En stiert Samma ergens op. Amazing. Dit was mij een heel lang applaus, Jan. Ja, toch? Ik heb heel een applaus, ja. Ik weet net wat het is. Volgens mij is Tommy Heidman constant te klappen. Oh, wacht je nou, hè? Ja. Ach, vind je het zo spannend, denk jij dat wel? Een optreden zal net lezen, het lijkt aan een jury die het nog bepaalt. Als je echt het applaus wat ze kregen in de zaal, dat wie geweldig. Dus het lijkt net aan Janne als het net de eerste wordt. Dan is het nou nog even afwachten wat het publiek docht en wat de juryleden, de afvaardigden van de deelnemende regio's, ervan vinden. Amar puntu Jana Aya, kuhtochoga makanta. Set punch Rätseladina. Schachpunten Soroka. 8 punten. Silent Hugor. And 12 points go to Siroka. Thank you very much. Okay, thank you very much. Ladies and gentlemen, signors and signores, the winner is... Jana Eyre. Liet International 2009. Compliment. Bom, e volevo ringraziare un po' di persone per queste bellissime serate, altri che sei rimasti, tutti che hanno ascoltato, che non si vede in via streaming con Radio Onde Furlane.
e sorridu tagli le persone Op een tijd is Samma zwanger. Op een tijd verliest het geld. Yeah. Congratulations. Thank you. Grazie. This is mooi. Op een tijd is de motto. En die is de reis misschien. Mij heeft vrienden in de auto. En dan wat te brengen.